Nou, goeie. Hallo. Ben je aan het wonen? Skateboarden. Als we betiert uit binnen of zo, dan komen we bij elkaar hier en dan gaan we rondskaten en soms dan gies alleen nog de straat op, zeg maar. En je bent een vriendin. Ja, ik weet er als eerst bij begangen en toen heb ik door een soort van dwang om mij te doen, omdat ik was alleen nog zo wezen. Ik vond het leuk en mijn vriend die hier een skateboard is, we dachten van dan doen we het al jaar en dan gaan we gewoon te jaren skaten. Waarom? Gewoon naar je hobby gaan, dat lijkt me wel leuk. Wat doe je dit een protten dan? Ja, wel maar net tot die jaren. Soms gewoon hoe de stritten heen. En ook pleintjes, zeg maar, net jaren en plotten, want je bent er meestal hele volle oren meesken. En ja, dan wordt het te druk en dan is het niet meer leuk. Ik heb best wel makkelijk naar Sneekta komen. Want waar kost wij dan? Balk. Maar in dit geven ze net een balk, zulke dingen. Ja, op zich wel, maar het is nogal iets en daar ben ik maar in mijn eentje, dus dan ging ik even naar Sneekta. Nee, we hoeven net naar squallen en het wie wel mooi waar, dus. En online scrollen, haal je dat nou nog? Of, Ja. Ja. Hoe gaat dat? Gaat wel goed. Ja? Ja. Of is het nog een beetje leuk? Nee, net echt, maar dat moet maar. Ik ben er nou wel wat wend aan en het valt uiteindelijk wel wat mij, maar ik vind op school zitten natuurlijk wel leuker. Ik probeer gewoon beide dingen uit. Het is niet echt niemand die leert iemand iets zeggen, maar het is gewoon van hey, ik ga dat en dat doen, zullen we dat proberen en dan gaan we proberen. Ja. Zeg hem ik op YouTube of zo voor naar je Nou, trucjes. meestal hebben we op TikTok komen we wel filmpjes van hoe ze een trucje moest doen en dan sturen die naar elkaar en zeggen hey, dit kunnen we volgende keer ook wel proberen. Maar is het al wat brutsen of giet het nog net zo vier? Nee. Nee? Nee, ik ben 1 keer vallen, maar dat is eigenlijk echt alles. Ik ben 1 keer heel wat achterover van, maar voor de rest valt het wel mij. Ja. Dus ik ben nog maar krek begangen, ik ben een paar maanden bezig. Dus. Is er van de media nog aan het huiswerk? Weet ik niet, van een jong denk ik. Oh. Ja. Joep mij geniet zo van mooi waar. Ja. Oké. Nou, nog volle plezier. Ja, dankjewel.